Zo voetendaliks na het Sinterklaasfeest wordt het stadig ondrokker voor de toezichthouders. Mensen nemen de moeite net haar een troep van Bigleaks cadeauverpakkings gewoon in een container te dwaan. Dat is wel zo, ja. Ja. Dus, mijn collega's en ik pakken alles op wat zien komen. Nou, de weken erop is wel aardig druk. Hè? Omdat je een hele prot afval extra hebt. Met verpakkingen van kinderen, wat is goed. De poeden we riepen maken om te zien of er een adres voor kan van de dierder. Dit is bijzet, nemen we dat. En dat hield €84. Ja, dat is zonder yield, maar als ze ernaar zetten, dan kunnen ze dat verwachten. Dit treffen je hem soort aan. Dit treffen we een heel soort aan, ja. De toezichthouders zullen de komende weken streng controleren.